Boven ons land is veel bewolking aanwezig vanochtend. Die bewolking hangt samen met een zone waar erachter zich zachtere lucht bevindt. En die bewolking daaruit valt met name vanochtend ook af en toe wat regen of modregen. Later vanochtend wordt het vanuit het zuiden droog, breekt ook wat vaker de zon door. En de temperatuur ligt daarbij vanochtend op de meeste plaatsen rond 5 graden. Vanmiddag is op meer plaatsen ruimte voor de zon. De temperatuur die loopt nog wat verder op en in het zuiden van het land bereiken we alweer de dubbele cijfers, met daar maximaal rond de graad of 10 in het noorden van het land is het wat koeler. Vanavond dan neemt vanuit het zuiden de bewolking wel weer toe, maar in de zachtere lucht koelt het niet zo hard af als in de afgelopen dagen. De temperatuur ligt vanavond rond een graad of 5, en ook vannacht zien we nergens meer lichte vorst. Morgen is het tamelijk bewolkt op de meeste plaatsen en vooral in Zeeland kan er af en toe een spat regen vallen. Het is grotendeels bewolkt en in het noorden van het land daar breekt de zon wel af en toe door. Het is nog altijd zacht met 8 tot 11 graden en dat blijft het ook zondag. Zondag schijnt wel op meer plaatsen de zon, het blijft ook overal droog. Na het weekend verandert dat. Er is meer bewolking, er valt van tijd tot tijd regen en vooral maandag en dinsdag zijn op sommige plaatsen vrij nat. Mijn naam is Wilfred Jansen en ik wens u nog een fijne dag.